bij Neet op Vreed. Met 2 haatrolspelers in de zaak Marianne Vaatstra steen ik stil bij de straf die Jasper S. Joert oplang kregen. De rechtbank veroordeelt verdachte tot een gevangenisstraf voor de duur van 18 jaren. Ja, dit is waar de regisseurs Jan Verkijk en Cor Rijinger het alle jaren altijd verdiend hebben. Verder is er ook nog ruimte voor wat oorzaken. We hebben Big Leaks de mystery guest, die komt te deel. Ik weet net waar het is, dus het publiek mag me helpen. Er is ook nog een nieuwsgierige minuut. Dat al hier aanst. Nou eerst even het nieuws van deze week in rap tempo. Het opsporen van de moord van Marianne Vaatstra kostte mijn gasten opteld bij elkaar 10 jaar van haar werkleven. Regisseur Jan Verkijk liet het eerste politieonderzoek en moest na 2,5 jaar het onderzoek stopzetten omdat alle sporen deerroen. In 2007 ging Cor Rijinger verder met de zaak en met vanuit de DNA-technieken kon hij na 13 jaar Jasper S. aanhouden voor de moord op Marianne Vaatstra. Een unieke combinatie dus hier aan tafel bij de heren. Ian het onderzoek, jou het ooronderzoek. Verkijk ik weer met jou. 2,5 jaar lang, alle dagen erom werken, nachtenlang. Hoe nooit tocht. De Van Dreem, denk ik. Ja. Waar is die man? Dan zit hij Joet zit er niet bij, maar dan zou het Ruchter. Hij krijgt 18 jaar. Is dat dan een belering voor al het werk wat je hem dien hebt? Nou, als ik kijk naar de straf, er is geen straf die hoog genoeg is om het leed te verzachten. Dat ten eerste. Als je kijkt naar de straffen die er gemiddeld in Nederland worden gegeven voor dit soort misdrijven, ja, dan is 18 jaar een redelijk hoge straf. 20 jaar is het maximum. En 18 jaar is dan een straf die redelijk in de richting komt van de hoogste straf. Ja, want we zijn al heel fier, hè? We hebben het nou over die straf. Maar een Ierlien hier nog net in, überhaupt in de gaten wat er gebeuren zou. Nee. Is dat de grootste wens, dat hij pakt is? Ja, natuurlijk. Dat is ontzettend belangrijk dat hij gepakt is. En dat blijkt ook maar weer dat als hij vasthoudend blijft in onderzoeken, en dat is de politie Friesland geweest, ja, dan wordt dat op een gegeven moment ook beloond. Ja, 18 jaar. En toerekeningsvatbaar. Ik heb even een liedse rekening zo maken. Hij zit nou ongeveer een paar man zit hij al vast. Er gaat nog een trede weg van over een halve 12 jaar is hij weer vrij. Ja, met 12 jaar dan komt hij in aanmerking voor voorlopige vrijstelling. Maar er kunnen wel voorwaarden aan gesteld worden. Hè. Het Openbaar Ministerie kan de voorwaarden aan stellen. Behandeling is bijvoorbeeld een voorwaarde die ze daaraan kunnen stellen. Dat begrijp ik, maar ben je de gerecht op dat dan hoe 12 jaar deze man weer vrijkomt? Nou, gerust niet. Nee. Waarom net? Nou, omdat ik denk dat hij door de daad die hij gepleegd heeft, maar ook door de proceshouding die hij heeft laten zien, niet geheel eerlijk is geweest. En dat baart me zorgen. Hè. Op het moment dat mensen iets gedaan hebben waar ze spijt van hebben en waar ze berouw van hebben, dan kun je op een gegeven moment weer opnieuw beginnen. Maar ik heb niet de indruk gekregen tijdens de zitting dat deze man echt eerlijk is geweest en dat hij alles heeft verteld wat er gebeurt. Dat is vooral belangrijk voor de familie. Maar voor de maatschappij, komen ze op een herhaling? Nou ja, dat zit er dan ook in. Hè. Op het moment dat je iets gedaan hebt en je hebt er berouw van, dan moet je op je knieën. En daarna kun je weer verder. En dat heeft hij niet gedaan. Dus de kans op herhaling blijft bij dit soort mensen toch gewoon heel groot. Je denkt dat deze man zou weer uit die vrij is het dwangkind? Vanuit de onderzoeken die wij in de tijd gedaan hebben, hè, maar dat ging niet zozeer over Jasper, maar meer over welke persoon heeft dit vreselijke delict gedaan, is naar voren gekomen dat dit soort mensen een hele hoge recidivekans hebben. En nou ja, dat is in de afgelopen 13 jaar gebleken dat het bij hem in ieder geval niet in de systemen naar voren is gekomen, maar dat gevaar zit er wel in. Bij seksuele daders. De seksuele daders zijn over het algemeen hun problemen niet kwijt. Cor Rijinger. Wat je nou zei, dat zult denk ik van heel het nooit was skokkend wezen kinderen. Toch zat Ruchter. Wij verwachten net dat hij dit werd. Want jou hebben we in dat onderzoek 3D-onderzoek extra van nou dit komt waarschijnlijk net weer voor. Wat zei je, Jo? Ja, het is natuurlijk heel moeilijk. Het is net mijn vakgebied. Dus het een psycholoog en een psychiater, het een jongen, die het hem volledig toerekeningsvatbaar verklaard.
Ja, en je kan natuurlijk heel moeilijk zeggen wat in die man omgeeft en wat is in Holland zit. Dus om te zeggen van ja, hij is een potentieel gevaar. Als dat ze wijzen zoeken, dan hier volgens mij de rugbank een levenslang oplezen maken. En dat heeft de rugbank naar dienen. Ja, maar toch zat is een man die de 2 heel hier maar die zaak bezig was. Echt een goed profiel optekenen. Nou, ik denk dat het weer gebeurt. Ja, goed. Ik denk dat het Jan zijn persoonlijke inschatting is. Ik zelf denk van, dat vakgebied is net van mij. De psychiater en de psycholoog in de duidelijk hoer. En ik zei al altijd zo geweest, wij zien dat de rugbank dat idee had hier. Op basis van een stukje rapportage of in hun eigen waarneming. Dan hier ze hem levenslang aan worden. Want dan hier deze man behandelen worden. Er zit wel een verschil in. Hè? Ik praat over... niet over de persoon van Jasper S. Ik praat over degene die dit delict gedaan heeft. Hè. Dus in de tijd dat wij ernaar gekeken hebben... Ja, dat blijkt dus Jasper S. te zijn. Maar ik heb Jasper S. niet beoordeeld. Hè. Wij hebben onze deskundigen laten kijken naar wat is er op die plaats delict allemaal gebeurd. En wat zegt dat over de persoon van de dader. Ja, maar jou hebt hem wel schoen in de rugzeel. Ja. 1-9, maar de man die jou zo lang van dwaande houden heeft. Ja, maar goed... Daar is meer over gezegd, hè, van een onopvallend figuur en niet groot. En het lastige met seksuele daders is dat je dat niet aan de buitenkant kunt zien. Hè. Over het algemeen, als wij met criminelen werken, die herken je aan de manier waarop ze leven, de auto waarin ze rijden, de omgeving waarin ze zitten, de kroegen waar ze komen. Maar met seksuele daders heb je dat niet. En dat maakt het ook zo lastig. En dat maakt het ook dat het 13 jaar geduurd heeft voordat deze persoon gepakt is. Reinga, jou helemaal hem sprutsen. Ja, ik heb een aantal keer maar hem sprutsen, ja. Kun je eens uitlezen wat voor indruk jou van hem kreeg? Ja, dat is heel moeilijk te ja. Ik bedoel, maar ik heb met hem sprutsen. Ik heb onder andere de eerste keer contact met hem gehad, dat er krek aanhouden wie. Daar wien je zelf net bij? Nee, bij de aanhouding wie ik net dat het voor een arrestatieteam wie. Ik wie wel op dat moment in een commandokamer om alles te regisseren en een aantal jaar wanneer de aanhouden worden moest. Want het had toch nog een behoorlijk ingreep geweest. Maar ik heb toen eraan houden we in mijn praten. Omdat het toen werd naar DNA genomen moest. Wat is de eerste? Wat zou hij als eerste zien? Ja, oppervlakkig. Hij heeft altijd verteld dat er net aan het antwoorden verplicht is. Hij wil eerst wat op een advocaat. Nou, dat is gebeurd. Inhoudelijk hebben we net mijn praten op dat moment we heel innig zijn van nou, er komt straks nog een DNA-onderzoek. Dus de vorige oren is gebeurd. En inhoudelijk hebben we net mijn zaak praten. Daarna, toen hij de DNA-afstong hier en ik heb vastgesteld wie dat hem wie. Toen hebben wij verhoren met hem die. Nou, dan zit ik zelf in de regiekamer, maar hij gewoon jongen. Regiekamer, ja? Ja, want je zou voorstellen, er zijn een aantal regisseurs met hem in gesprek. En wij als teamleiding zitten erachter en wij kennen eventueel meisje. We kunnen eventueel vragen stellen, maar in feite heb ik net direct op dat moment in het verhoor. Maar jouw indruk van die man? Ja, ik vond het een man die redelijk arrogant wie toen eraan houden wie is je nu van jongens, nou ja, wat zijn we nou meidje? Redelijk zelfverzekerd. En gaande wij de dagen zeggen we gewoon dat er steeds liedser was. En dat er zijn verhaal bijstellen Want moest. hij had net voor het dadelijk bekend dus? Hij had in de eerste tijd het er niks zijn. En dat moet een algemeen verhaal houden. Zo moet je je voorstellen, er is een opbouw in het verhoor. In de eerste dagen weer er heel terughoudend en we er voor niks weten. Maar hij had wel zo van, toen ik er om die DNA-test mooi, die wist ik eigenlijk al dat ik zijn lampen in de stoel en het wacht zien wie dat ze me pakken zullen. Ja, goed, maar goed, hij had natuurlijk wisseling van advocaat gehad. De tweede keer dat de tweede advocaat een hele andere strategie voert. Nou, die had dat volgens mij heel goed niet. En pas later had er dus opening van zaken doen. Dat wie in Zwolle, dat weet ik nog. Dat wie een gladde jong geweest, een gladde nacht geweest. En toen ben we erheen geweest. En toen had er opening van zaken doen. Toen heb ik mijn team. Het is echt een teamprestatie geweest wat we die in hebben. En dan show je mij en dan show je dat die massie verhaal doet. Ja, dan wil ik je van ben dat je hoe dat gang is. En dan vertelt er dat redelijk onbewogen wat er gebeurd is. Ja, onbewogen. Dat werd nou wel een beetje gesuggereerd. Het is hoe hij dan in de rugzaak ziet, of in de rugzeel ziet, strak, weinig emotie. Toch weer er wel emotie, en dat hij zelf ook zoen, dat hij in contact kwam met zijn familie. Ja, datzelfde gesprek, de eerste verhoor we hadden, toen had dat weer de afspraak ik met de advocaat, dat hij zelf zijn familie op de heg te brengen moest wat er gebeurd is. Dat had ik niet. Nou, om een stukje veiligheidsredenen hebben wij in eerste instantie ben ik erbij geweest, heb ik de familie introduceerd, verteld wat de bedoeling wie. Onze familieregisseurs hier in de familie begeleid. En toen heb ik vanuit de regiekamer zien hoe hij zijn familie ligt had. Nou, dat is. Hoe ging dat dan? Nou, hij heeft zijn familie verteld, heel emotioneel hoe het ging weer. En dan show je er twee jonge bijen, een vrouw. En dan stiet er een man, een heid, en die doet dan het verhaal. Ja, daar weet je wel even een kjel van. En dan show je mijn privéleven, en dan vertelt hij dus hoe er het dienen en wat er dienen. Dat hier dus ik verteld. Maar dan moet er dus als je familie vertellen, in al die jaren dat er niks verteld heeft, wat er dienen heeft. Ja. En dat stiet me dan wel op netvlies, lekker het zo zeggen. En wat voor gebeurtenis stiet je dan bij? Nou, dat je dus vertellen aan je familie wat je dienen hebt.
En dat je dus ziet dat je haar, dat Famke, dat je Marianne de kiel terugsnijdt en dat je haar wurgt. En dat is natuurlijk, dat vertellen aan je binnen vragen, dan stellen ze vragen. Maar wie die ben ik lilk? Roppen ze wat? Nee, ze wien geëmotioneerd, ik het zo zeggen. Ja. En jou heb ik een moment van emotie horen. Heb ik begrepen op het moment dat je wist, nou, je kreeg een belletje hoe de DNA-onderzoek, daar praten we eens verder over. Maar dit is hem, observatie, en dan zit je hem met zijn been onder goal. Ja, wat wij dienen hebben, op het moment dat wij wisten wie het wie, dan probeer je als politie heel snel het zicht te krijgen van wie is de verdachte, wij wennen het, wat is de sociale context. Nou, we hebben de Facebook van de dochtertje van de verdachte. En dan zie je daar een fleurig jong vrouw in de fleur van haar leven, die nog voor het leven stiert. En dan weet je als politieman, je als maar mijn collega's, we zijn misschien kunnen, nou, wij gaan binnenkort hellen we die heid op en dan zal die leven drastisch verhoorden. Ja, en dat doet je wel even bezin van potverdorie, wat gebeurt je nou? Ja. Maar aan de andere kant is het heel duidelijk, dat moesten we doen, maar zij wist van niks. Nee. En dan, ja, jou zei ze dat zo, we hellen jouw leven op een kop en heel veel mensen zullen denken, ja, dat wie van Marianne, haar familie ek. Ja. En die binnen wat minder multi, maar dat kun je dus toch wel zien. Nou, natuurlijk, als politieman zeg ik van wat je gebeurd is, die man we aanhouden, die verdachte, die moet gestraft worden en die moet terugdienen worden. Dat gebeurt ik. Maar aan de andere kant ben ik heid. En Joshua, zijn Famke wist van niks. Nee. Zijn vrouw wist van niks. Dus op dat betreft, daar ben ik alleen maar verliezers om het samen te zitten. Ik wil even naar Jota, want ja, het is al jaren zo'n twaan heel hier lang zocht. In de eerste periode een soort hectiek, een soort druk uit de meerskip. Nou, er is van alles gebeurd, ik hoef het mensen net uit te lezen. Nee. Wat hebben jou er voor oerhon om die man toen op te pakken? Nou ja, je bent daar natuurlijk met z'n allen mee bezig. Hè? En wat Kork zegt, het is een team gebeuren. Je begint met een ploeg van ja, maar jou persoonlijk vreeg ik nou? Nou ja, persoonlijk. Nou ja, ja, natuurlijk, je hebt er alles voor over om zo'n man te pakken. Ik bedoel, je weet wat er gebeurd is. Je weet, ik heb zelf 4 kinderen. Dus je weet wat dat voor impact heeft. En, dus je hebt er alles voor over om zo'n man te pakken. Wie dat je drijfveer, een heel tijd? Al die nacht met er ook in? Nou ja, goed, je bent natuurlijk politieman. En ik heb al een aantal jaren dat ik in dit soort onderzoeken zit. Waarbij je in het leed heel veel leed te maken hebt van andere mensen. En je probeert er natuurlijk heel professioneel mee om te gaan. Maar ja, als dat gebeurt in een omgeving waar je zelf ook woonachtig bent. Jo, ben je dan wat? Ja, zoiets verschrikkelijks. Ja, dat is natuurlijk een hele grote motivatie voor ons om die daden te vinden. En niet alleen bij mij, bij allemaal, maar ook bij heel veel mensen in de omgeving. Ik bedoel, de medewerking die we gekregen hebben van mensen in de omgeving is natuurlijk ook heel groot geweest. En je moet je niet vergeten, er zijn een aantal mensen die het op andere agenda's hadden, onder andere asielzoekers, en die daarmee de zaak wat verstoorden. Maar je moet niet vergeten dat er heel veel mensen zijn die gewoon heel goed hebben meegewerkt en ons ook informatie hebben gegeven. Ja, en aan de andere kant, het is natuurlijk ik zei van, want dat wie een van u de druk en ik van. Natuurlijk de zaak oplossen, de moet terugdienen worden. De familie moet weten wat er gebeurd is. Maar ik van mezelf wie een drijfveer dat ik het heel vreselijk vond hoe een doelgroep verzetten is. En hoeveel mensen AGW op mij en hoeveel complotdenkers er zijn. Door de asielzoekers, hè? Door de asielzoekers, maar een heleboel mensen die allerlei complotten betocht hebben. Die heb ik altijd gedacht dat wij als politie en justitie er niks aan doen. En dat we de zaak lezen en dat we onnozel zijn. En dat wie ik een drijfveer van denk erom, wij kunnen dit oplossen. Ja, maar toch ziet jou in die situatie dat je van alle kanten kritiek kreeg. En ook vanuit de familie Vaatstra, die vond dat het net goed ging. Ja. We hebben jou, nou, wat stik je nog het meeste bij van de frustratie die je soms wel ziet? Nou ja, echt een voorbeeld wat me daarbij staat, heb ik zo niet. Maar het was wel een gegeven. En je weet natuurlijk als politie en als politieteam ben je ervoor om de daden te pakken. Daarvoor werk je. En als dat niet lukt, dan komt er kritiek. Dan heeft iedereen een mening, dan weet iedereen wel hoe het zit. De hele berichtgeving was natuurlijk ook niet denderend in die tijd. Ook de communicatie rond het OM en de politie. Je pakt heel vaak mensen op die net dienen hier. Nee. Dus dat is dan ook logisch. Ja, maar dat is inherent aan dit soort delicten. Hè. Seksuele delicten, waarbij je aan de buitenkant niet kunt zien wat de daden zijn. We hebben een heel goed DNA-profiel veilig weten te stellen op de plaatsdelict. En dat is natuurlijk ook altijd de leidraad geweest in ons onderzoek. Dus wij konden ook heel snel mensen uitsluiten. Dus we hebben ook op het moment dat er informatie binnenkomt. Hè, ik weet me nog te herinneren de eerste verdachte. Waarbij de informatie was dat hij dezelfde nacht met een bloedbesmeurd t-shirt thuis was gekomen. Ja, daar kun je als politie niet zeggen van ja, dat laten we maar even voor wat het is. Daar moet je wel wat mee doen.
En we hadden gelukkig een heel goed DNA-profiel. Dus kon dat DNA, kon je eigenlijk heel goed broek om al die verdachten ja, natuurlijk. En dat deden we ook. En daar moet je op zich ook niet zo moeilijk overlopen doen. Het is logisch dat je in dit soort ernstige delicten, dat je soms mensen aanhoudt waar je gewoon informatie over hebt, dat ze er mogelijk iets mee te maken hebben. Ja, dat zul je toch moeten uitsluiten als politie. Hoe vervelend dat soms ook Want er gebeuren gekke dingen, hè? Mensen waren een Irakees die bracht een oren Irakees in de auto gebundeld naar je toe. Nou ja, ik werd op een gegeven moment gebeld door de chef van dienst in Leeuwarden. Die zegt van, joh, er komt hier iemand naartoe en die heeft de dader van de moord op Marianne aangehouden. Ik kom daar en inderdaad een Irakees uit Haarlem, die had zelf onderzoek gedaan. Die was ook op de plaats van het delict geweest. Die was ook gesignaleerd door ons. Die had vervolgens een huisgenoot van hem, waarvan hij dacht waarvan hij 100% van overtuigd was dat het de dader was. Had hem aangehouden, geboeid, achter in zijn auto gegooid en was ermee over de Afsluitdijk richting Leeuwarden gereden. En die meldde dat aan het bureau en die kwam hem afleveren. Nou, uiteindelijk is hij zelf met een procesverbaal de deur uit gegaan. Maar ik heb aan die Irakees wel gezegd, joh, geef je DNA maar af. Want dan anders, hij is er zo van overtuigd dat je de dader bent. Okay. Dus we hebben hem gewoon wel goed uit weten te sluiten. Het wordt dus vaak van DNA. Jij woont in 2000, doet een heel soort stikkenroen, giftochten, net in kon je hem vinden, woon jou een grut schalig DNA-onderzoek. Dat kreeg je net. Is dat jouw grote frustratie geweest uiteindelijk? Ja, frustratie. Kijk, de politie werkt ondergeschikt aan het bevoegde gezag. Uiteindelijk, wij doen ons ding en uiteindelijk... Dat snap ik, maar wie dat een frustratie voor jou? Nou ja, dat is natuurlijk wel een frustratie op het moment dat je voorstelt om een grootschalig DNA-onderzoek te doen. Omdat je denkt dat je daarmee de dader kunt pakken. En dat gaat niet door, dan is dat natuurlijk altijd heel vervelend. Of het een frustratie, ja, ik denk ook wel dat je kunt spreken dat het een frustratie was. Want ik ken nog een beeld van jou ergens uit een documentaire dat ik jou zei, had ik maar weet wat we fout dienen hebben, had ze maar aan te pakken. Dat DNA-kamernet hier niet ompakt, dat hij de wolwest had? Ik weet niet, het is een beetje een hypothetische vraag natuurlijk. Hè. We hadden het voorstel gedaan om een DNA-onderzoek in de 5 kilometer zone te doen. Om daarmee te starten en dan eventueel daarna naar de 10 en naar de 15 kilometer. Hij woonde op dat moment ook in die omgeving. Alleen je praat wel over een ander soort DNA-onderzoek. Autosomaal DNA-onderzoek. En dat is eigenlijk... Want dat is de crux in dit grutte verhaal. Dat mag je even uitlezen. Want wie... Nou, Jasper S. pakt op het stuit dat zij de DNA-profiel... Het is een als-dan-vraag. Ik ben ervan overtuigd. Ik denk dat het goed geweest is dat er destijds net een onderzoek geweest is. Een grootschalig onderzoek geweest is. Waarom? Om twee redenen. Het wie toen gewoon het autosomaal, dus het meest onderscheidende DNA van een persoon. En wat wij dienen, en daar hebben we zich de afgelopen jaren steeds bezig mee gehouden. Wij hebben het advies bij ons onderzoek van als je deze zaak oplossen willen, dan is er alleen nog maar mogelijkheden bij verwantschapsonderzoek. Nou, dat hebben we op agenda gekregen in Nederland. Dat is ik tastong en dat heb ik de basis geweest voor dit onderzoek. Maar dat is toch wel dat is een grote paradox. Want wat hij net kreeg, werd toch hij zei van ja, ik ken het me veel. Nee, maar dat is weer een fundamenteel onderzoek. De wet wie destijds zei dat het alleen nog maar op basis van 1 op 1 uitsluiten. En wat wij dienen en wij op een gegeven moment de overheid green licht van doen, het is om in familielijn te zijn. Dus het ISTR, zoals het zo mooi heet, jouw mannelijke familieleden, jouw heid of je broer of wat ik, maar die heeft hetzelfde ei-profiel. Ja. En dat is in dit geval ik geweest. Dus in het geval van Jans in onderzoek, hier waarschijnlijk Jasper net mij die, dat had ik zijn. Ik heb de knop omzetten en ik heb gewoon trekje hier, ik heb kezen van mijn familie. Dus de kans wie grut wees dat er net mij die in hier. En nou wie het zei, dat hij de familieleden van hem die mij die in hebben. En dat trok hier wij hem in beeld. Hier de net mij die in, dan hier hem de Ruud Viske. Heel simpel. Ik denk dat wij de basis ook gelegd hebben om het vervolg, het verwantschapsonderzoek mogelijk te maken. Ik bedoel, het is ook zo, je moet er ook aan toe zijn als land en als maatschappij om dergelijke onderzoeken ook wettelijk te willen regelen. En het een heeft het ander daarbij vaak ook nodig. En het tiert wie er volgens mij, ik wie op dat moment zo'n hetze zijn asielzoekers. Ik denk dat het tiert natuurlijk is. Als wij aan de meesten vragen hier van waar je meid van in het gebied, dan hier de meesten zijn je met businesswijs, je met de derwijs. En wij voeren hier het gebied ook binnen. Toen wie er ik bij de meesten het besef van ja, als we het oplossen willen, dan hebben we het nood van. En wij doen mij. En dat is natuurlijk een groot compliment aan al die mensen die mij die in hebben. Je zit hier een aantal mensen achter mij die mij die in hebben. Een groot compliment, want die mensen hebben verzorgen dat er achter de tralies komt. Ja, ik ben het in die zin, ik ben het voor een heel groot gedeelte ook eens met wat Cor zegt. Maar het feit van dat het asielzoekerscentrum mogelijk als argument gebruikt wordt dat mensen niet mee wilden doen. Binnen de straal van 5 kilometer zat het hele AZC ook. Dus je had, volgens mij was het een win-win situatie geweest. Maar goed, zoals ik zeg, het is een hypothetische discussie. Maar hij is er nou. En hij zit vast en hij is, en de credits voor jou voor zelfs.
Want jou hier nekken, jou het maakt een vreugdesprongje, denk ik. Ja, natuurlijk. En we hadden natuurlijk ook wel vrij goed contact onderling. En ik wist ook wel waar het 3D-team mee bezig was. En hebben ons ook altijd goed op de hoogte gehouden. Dat waardeer ik alleen maar heel zeer. Of dat waardeer ik heel erg. Dus wat dat betreft alleen maar complimenten. Ja, maar ik wil vooral even duidelijk maken dat het een teamprestatie is. Ja, een teamprestatie maar ik moet als afronden, Reiniga. En ik wil nog graag één vraag bij jou stellen. Want je wil altijd weten, wat doet dit met de mensen? Wat heeft dit met de meeskips? Hoe keert deze zaak, nevens jou, de boek niet? De schietensboek. Een historische zaak waarbij mij een soort inspanning de zaak oplost is. Ik een soort maatschappelijke onrust geweest is. En wat het ik oplevert is een stuk innovatie in de opsporing. En dat zal er leiden dat onderzoeken die vastzitten of die nog mogelijk komen, dat dit middel gebruikt worden kan. Maar ik een manier om te zeggen van nou, het is nou clear. En we kennen als gemeenschap verder. De familie kent op deze manier wat er gebeurd is, weet nou wat er gebeurd is en kan ik zijn leven weer oppakken. Dus dat raar zijn, maar toch HD, kunnen we meer oplossen? De politie? Ja, nou, laat ik zo zeggen, dit onderzoek heeft het te laat dat er nieuwe mogelijkheden zijn. Het is op de agenda komen en dat zal ik voor ooronderzoeking zal het een prima middel wezen om mogelijk bij een verdachte te komen. Okay. Heren, tegen dank voor je verhaal. Ja, we gaan 4 mei heel wat oors. Nou, je mag me even helpen, dames van de Zonnebloem. Stel eens een vraag. Ja, het is een man, dat is ook wel, maar... Ja, ben je al een man? Ja. Je mag wat vregen. Is het een sportman? Sportman? Ja. Is het Frieske sport? Ben ik nog wat vregen? Ja. Nee. Nee, heeft hier een idee? In het publiek, steek die hoorn op. Heb je nog een vraag? Scootsie misschien? Ja. Heb je nog... Oh, dus houdt hij een ja. Ja? Zeg het dus. Ik kijk net op mijn naam komen, maar ik weet een man. Een scootskieskipper dus? Ja, een scootskieskipper. Ik zit helemaal niet in scootjes. Nou, ik weet je... Reiniga, zeg het dus. Het is mijn neef, Dirk-Jan Reiniga, om te zeggen. Dirk-Jan Reiniga? Ja, dat klopt. Ja, nou. Nee, bedankt. Nou, familie ook nog hier. Hey. Nou, welkom. Dankjewel. Nou, dit is voor mij even dat ik denk van nou... Ik heb een soort bekende kop op de bank gewoon, maar... Maar dit is er nog net zo. Ik ken jou helemaal net. Nee, de skipper van het Jouwste Scootje. Ja. Nou, ik vond het knap dat je dat wist net trouwens, hè? Ja, Jouwste Scootje. Ja. En wat is het, Omke? Omke, ja. Omke, nou, het mooi verhaal verteld krijg. Ik heb het mijn luister, ja. Prima, helemaal prima. Oké. Hey, wist ongeveer wat het idee is? Ik heb een vermoeden, inderdaad, ja. Is dus wat waarom, Sjoen? Ik heb het juist nog even snel met waarom, Sjoen. Oh, oké. Oors net. Nee, een paar weken een keer, maar ik denk me toch even een beetje voorbereiden. Ja. Nou, dan mag je draaien, dan mag je zo eerlijk mogelijk antwoorden. Oké, nou zo is het draaien dan. Ja, draai eens maar even. Hij heeft reet en wiet en hij heeft de joker. Nou, boem. Dan valt die voet namelijk op. Voor de beker. Oh jongen, dit wordt wat voor mij. Die beide jongens van Reiniga zullen Friesland dit hier een poepke roeken litten. Ja, figuurlijk denk ik. Ja, ik weet niet hoe dat bij hem gaat, maar ik neem aan dat het door scootjes zien gaat. Mijn broer zit er ook bij. Ja, mijn broer had hier op het scootje van Heerenveen zield en die zal dit hier bij mij achter op het scootje. Dat we hebben vroeger al een keer samen zield in de tijd dat Heilandskipper weer. En we zouden dit hier weer proberen met z'n tweeën. Ja, dat is echt een hele club hè? Bij elkaar, van familie en zo. Ja, familie, vrienden. Ja, dat is ons kent ons en een hele lietse wereld. Ja, wat is dat, maar dat scootje? Wat loopt hij daarom? Ja, wij zijn ermee opgegroeid zelf. Ja, het is voor u een haast wel een manier van leven. Het is, als je er een keer mee besmet bent, dan kom je net weer van nou. Nee, het is 12 weken in december? 12 weken scootjes hier in december, ja. Kist het voor de mensen omschreeuwen die dat net weten wat dat voor gevoel is? Hè? Nou, met rekenen dat wij binnen het hele voorseizoen aan het voorbereiden om die 14 dagen zo goed mogelijk zielen te kennen. En ja, we gaan net naar het buitenland op vakantie of zo. We bloeien op een Friese marn en ja, te proberen we cool zo te zien met die scootjes. Ja, en Poepke Roekelitten, wat verwacht? Had we toen een ranglist, hè? Nou, we verwachten mij boven die mij te zien. Oké. Ja. Kun je dat Reiniga? Ik zou het hartstikke mooi vinden. De Snekerpas zal ervoor blijven, dat hoop ik ja, maar ik zou het heel erg mooi vinden dat ze inderdaad bij de eerste trein komen. Oké, nou, maar draaien. Er zitten nog wat meer vragen voor de intro. Nee, de joker. Die jongen. Ik vaar nooit weer over het Iselmar, dan pak ik de auto vol. Nou, dat heb ik wel eens zijn, inderdaad, ja. Vertel. In de jaren 90 wie Heilandskipper op het Lemse scootje. Toen we naar een wedstrijd in Almere daar.
Nou ja, die scootjes hebben geen motor, dus als je daarheen wil, dan moet je er onder zeil heen. Ja. Dan ben je omslaan op Dieselmar. Oh, blinder. En dat scootje zonk en dat is uiteindelijk allemaal voor goed kwam. Maar toen heb ik zei van, ik geef mijn scootje nooit meer het Dieselmar hoor. Maar je nukt al hier het water in? Ja. En toen? Toen hebben we een jaloeren hier in het waterlijn ongeveer. Toen kwam de reddingsboot, de SAR-helikopter is er nog bij, geloof ik. Uiteindelijk is dat allemaal goed kwam. Maar als het er dus echt even om gaat op de Dieselmar, dan gaat het scootje om dus? Nou ja, scootjes binnen maken om echt op het Dieselmar te zielen. Als er ergens een wedstrijd zielen maakt, is het helemaal geen probleem. Als het mooi rustig waar is, dan kent dit prima natuurlijk. Maar die daar waar je dat krijgt even te hut. Is dat nog een grote angstbron voor jou? Zit dat nog ergens hier? Ja, het is een tijdje liever zelf. Maar de ries wel even om dus? Ik heb nog steeds de insteek van, ik pak de auto wel, ik zie hem wel aan de andere kant. Maar je bent nou direct wel aan het zielen op bepaalde plakken, werd het wel even spookig. Jawel, maar als je deze maar oersteken, dan kun je echt de plas oer, hè? Van de ene kant naar de andere kant. Oké, dat is beter. En wij zielen altijd eigenlijk bij wal in de buurt. Dus, Oké, altijd veilig. Nou, dan mag je er even draaien. Heeft er wel eens in het... Nou, dit is... Ja. Wiet. Heeft er wel eens in... hoe dit zitten? Scootsie Journaal? Ja. Ja? Elke keer wel een keertje volgens mij. Oké. Ja. Nou, daar kist dus die camera's bezig. Oh, wacht even. Ik heb een verkeerde kaart. Er zit dezelfde vraag op. Ik moet even zieken hier. Zit dit eigenlijk? Oh ja. De SKS moet de regel schrappen dat skippers per vast uit de skipperfamilie komen moeten. Ja. Ach. Zo, de SKS is groot worden om tradities vanzelf. En dit is een van de tradities. Dat, ja... Ik vind dat je dingen wel koesteren moet om... ja... Je bent zo worden, net toch bepaalde regels die je hebben. En die moet je net samen aan kant zetten. Maar het is vanzelf bij je huid, hoe zie je dat? Uw is scootjeskipper wist op de lemmer. En daardoor ken ik en mijn broer die scootjeskipper worden. Maar maak je echt nog wat... maak je echt nog wat dwaan in die beroepssfeer? Is dat ook nog een eerst? Nee, het Sint-Wurg is die eerste net dat je nou op het wetter je brief zien moet. Ik zit wel in de scheepsbouw, dus ik heb er wel een bepaalde link mee. Maar ik heb gewoon een kantoorbaan. Oké, dus voor jou hoe het lekker zoals het is. Lekker... Ik vind dat je sommige tradities moet je koesteren en dit is er een van. Ja. Oké. Nou, dan mag je draaien. Ik ben bij vraag... ben je eigenlijk bij vraag 4 zeker, of net? Ik heb geen idee, maar dit zijn we aan het gaan. Dit is een reden. Nou, pak ik die. Oké. Wat had je in het louter scootje? Helemaal niks. Hij had bij Boot Holland de luchtjes op het scootje van jou het u draait. Oh, er zijn wel mensen die vragen betacht die weten hoe het zit vanzelf. Ja, nou kom eens even. Jongen. Wat is dat die? Ja, dit is al een mooi skoftlien, dus dat wie in mijn kattenkwartier, zeg maar. Ja. Zo, daar heeft elke keer Boot Holland in het vak. Ja. En we zijn daar een keer geweest in de jaren 90, denk ik. Nou, begin jaren 90. En toen lagen er 2 scootjes op de wal. Volgens mij wie lauwe 10 scootje, hoezen met oren scootje. En die wien verlachten. Maar daar hong ik een stekker bij. Ik denk, nou ja, even de stekker eruit, wist wel. Ja. En dan de stekker er weer in. Nou, dat lukte wel, maar toen de stekker er weer in ging, ging het lach net weer aan. Is het verknald? Ik weet net wat ik gebeurd heb, maar het lach. Heb je het eerlijk verteld? Nee, tot op de dij van Joert. Tot op de dij van Joert binnen maar een paar mensen die dit weten, ja. Ah, daar zitten we er goed bij. Ja. Ja, nou, de meeste wat zei je in de meeste van het louter scootje? Nou, dan ken ik de meeste van het louter scootje vrij goed vanzelf. Nou, we hebben het er onder een beurteltje nog wel eens een keer over. Oké. Ja. Hey, nou, heeft nog iets te vertellen wat we nog net hebben van mij? Een geheim van de scootjezielerij? Een geheim? Nou ja, wij zijn weer druk trainende. En ja, het seizoen moet weer beginnen, dus wij zal de komende maanden weer nog beleven, denk ik. Oké, nou, dan zie ik daar misschien in het scootjesjournaal. Ik er wel vanuit. Oké, bedankt. Ja, dat is de wist. Jongens, applaus. Ja, Kees. Je weet het nou, die vannamen. Dirk-Jan. Ja, nou, dat is echt net wat er komt, hè. Nee. Dat blijkt wel weer. Ja, dan geven we nog verder de minuut en ze zit al klaar. Ja, nou, hier ik hoop dat jou een paar van die mooie hapjes mooi naam hier. En net hapjes om op te eten. Nee, maar dat is wel mogelijk best. Maar ik denk net dat dat geschikt is, ja. Nee, dat doen we nog een keer. De minuut rint. Jou mooi CZW die oproep vergeet. Ik wil graag vertellen dat we 30 april... Dan hebben we de Heensteshow op een spoor Born Zuid zwaar van de Heenstehouderij familie Bosma. Wij organiseren daar mijn broeder vrijwilligers dus Heensteshow. Het begint om 12 uur tot ongeveer 4 uur en de tagong is gratis. Ja, de tagong is gratis. En daar presenteren we dus friske dekheensten. Oh, daar komt er geen hoor in. Abe, Aan en Reinder, Jensen en Verder. En dan hebben we daarnaast nog de KWPN-heenst Junior STV. Die was vroeger reden. Die was vroeger reden door
Ankie van Grunzen en Notre Bosma. Daarnaast hebben we nog de Hekkenhiest Stjerlijchtse prijs. En die is al een aantal keer een kampioen geweest. En wat vind jij nou zelf het leukst? Wat ik leuk vind, is gewoon mij qua die dag organiseren. Dat is het allermeeste. En dan, dat doen we dan voor de sponsors. Want de sponsors, dat zijn die fokkers die het voor daar al jaar komen. Dus iedereen is welkom. Je kan een hapje en een drankje krijgen. En iedereen is welkom. Opa Muis had daar nog zien. Is de Haroon? Ja. Zullen we even aankondigen? Doen we dat? Die camera? Dit wie niet op de Heidwiekenvreet.